Zo stil en rustig als het is op de verste wal in het voor 60+ toeristen populaire Boltenhagen. Zo rustig is het ek op het wetter dit weekend. Op sneeuwen worden de wedstrijden daar toch een paar uur uitsteld. Maar dan mooi Marit. Ze luidt op dat stuit 5e en is begonnen aan een inhaalrace. Na sneeuwen bloot ze 5e, maar het god met haar concurrenten is haast de helte liet ze worden. En dus lissen er weer kansen voor een medaille of misschien wel meer. Als alles mooi zit, ik zoek nog winnen kunnen, maar het is altijd lastig. Ik moet echt een super dag hebben dan morgen. Ze zei altijd when going get stuff, get going, toch? Dus we zien wie het morgen het sterkste is. Knallen. Ja, zeker. Snijn binnen er nog 2 races. En dus had Marit 1 doel meegekregen van haar coach Mark Littlejohn. Onvallen, attack. En dat doggen ze. Bij de eerste boei luidt Marit nog zonde. Maar Jelwijs de eerste race pakt ze vrij een van haar concurrenten, de Litouwse Scheid. En luidt ze in 4e. En dan zorgen we ook nog eens dat de nummer 4, de Finse Mutala, een disqualificatie kregen had. Dat de nummer 1, de Chinese Xu, 4 achterin leidt, dat de Engelse Yang net 4e komt als het middenveld. Dit shot er geweldig uit van Marit. Een podiumplak zit ze nou in elk geval wel op en er zit misschien nog wel meer in. Maar als ze daarna weer omkomt, zorgen we dat ze 4 voetzak is. Ze krijgt ook nog eens een keer een gele vlagge, maar dat er 2 rondjes zielen. Maar slimmer nog, ze mist de snelheid. En wordt toch een soort oren inhellen en eindigt uiteindelijk in deze race als 18e. Het goud is dan eens al net meer helder. A little bit happy about this race, or? Very unfortunate. She was lying 5th overall. Yeah. And 5th in that race. And with everybody, her main competitors behind her. And she got it wrong on the second upwind. And now we're battling for the same thing again. Yeah. So gold cannot be had. No. So Definitely? Definitely, yeah. So I have to go back to work now. So we're fighting for silver or bronze. Okay, good luck. Cheers. Good luck. De laatste race en de start is net geweldig. Ze komt terug als 20ste en mag beginnen met een inhaalrace. Die komt er wel, maar Marit shot dat al haar concurrenten echt voor in meisielen. En dus had ze er eens neer aan. Marit eindigt als 10e en dat is net genoeg. Gedesillusioneerd, zwier teleurgesteld en frustreerd. Want Marit waarom naar de verste wal. De Litouwse Gintare Scheid is de nieuwe wereldkampioen. En Marit is haar wereldtitel kwijt. Ja, best wel teleurstellend. Zeker de eerste race, ja. Die beam je best wel raar en ik zie het er gewoon bij. Het is zo stom om me zo vol plakken voor Tian. Maar ja, shit happens. She's a very competitive sailor, very competitive person, and who wouldn't be disappointed, you know? You are also? Yeah, of course, disappointed, but then, you know, we play a game where there are winners and losers, and I hate being a loser, so I'm disappointed. De wereldtitel is vanzelfs belangrijk. Maar alles gaat eens om dat ene heilige doel. De Olympische Spelen en dan het laatst goud. De concurrentie is grut in de laser-radiaalklasse. Maar haar concurrenten hebben vooral respect van Marit. She always looks very concentrated and I think she's a top girl to beat. In these past 3-4 years she's made a huge leap to the top of the world and I'd say she's quite aggressive in her style and her style suits very well the laser radial class. Is she maybe one of your biggest rivals or maybe she is the biggest rival? Yes, she's definitely one of the biggest rival and I think there are other girls who are also very good and very stable in no matter what the conditions are, but she's definitely one of the hardest ones to beat. I think Marit for sure is one of the favorites. She did already a few times she won there, so... Yeah, but you're the world champion now. I am. So you will be one of the big favorites now. Too hard to believe, but... Marit is haar wereldtitel kwijt. En de concurrenten liek je misschien wel een beetje beter te winnen. Maar daar maakt het Marit haar geen zorgen over. Alles is ingesteld op het enige doel. En wat dat betreft, omdat ik hier is maar helemaal uit het niks in de bingo. Maar 2 dagen van tevoren, geen voorbereiding, had dat echt mijn sterktes en mijn zwaktes heel erg laten zien. Dus wat dat betreft is het echt een heel goede training geweest. En het is nou tijd om de zwaktes heel goed aan te werken en zorg je dat ik gewoon de allerbeste ben in deze simmen. Het zin in?
Ja, zeker weten. Het is echt zat teleurstellend. Het is echt saai irritant als je net zou zielen als je willen zielen. Maar ja, het is wel een goede motivatie om tot het heen. En, het gebeurt echt net weer. Is de minhoer, hè, verliezen? Ja, nee, verliezen is echt het allerslechtste. Het is echt, nee, er is niks aan. Succes hierom. Dankjewel.